Geachte leden van het Hof, ik zal het kort houden. We hebben namelijk de eer te requireren tot toelating tot advocaten bij uw Hof de meesters Jacob Maris en meester Geraldine Schepenboer-Pijs. Ja, dan zal nu graag u de griffier om beginnen met de eed, om de eedsformules voor te lezen. En dan komt u naar voren, meneer Maris. En dan moet u 2 vingers opsteken. Er zijn eigenlijk 3 hoor, want de duimen er ook mee hebben. Dat is eerder opgesproken. Dat is de heilige drie-eenheid, zoals u niet christen bent, mag u de God zien. Maar, en dan zegt u mij na dat, nee, zo welk helpt mij God almacht. Dan nu eerst de formule. Ik zweer getrouwheid aan de koning, gehoorzaamheid aan het statuut en de staatsrekening, eerbied voor de rechterlijke autoriteiten en dat ik geen zaak zal aanraden of verdedigen die ik in gemoede niet geloven rechtvaardig te zijn. Dat is nu 2 vingers, maar eigenlijk 3. En dan moet u zeggen, zo waarlijk helpen mij God almacht. Zo waarlijk helpen mij God almacht. Dank u wel. Mevrouw Paris, of Schepenboer Paris, kunt u naar voren komen. En dan moet u mij nazeggen, nadat de formule is voorgelezen, dat beloven. Ik beloof getrouwheid aan de koning, gehoorzaamheid aan de statuut en de staatsrekening, eerbied voor de rechterlijke autoriteiten en dat ik geen zaak zal aanraden of verdedigen die ik in gemoede niet geloven rechtvaardig te zijn. Dat beloof ik. Ja, dan is het voltooid en dan kunt u...